Test.
Goedemorgen. Welkom op de keuring bij SD Stables. Ik sta vandaag te keuren met Dick Brummel, met Hendrik van der Meulen, Jan Hellings en mijn naam is Piet Bergsma. We treffen het met weer. Het is een beetje frisser, maar het is droog. En ik zie de publieke belangstelling is ook groot. Dus welkom allemaal. Voor degenen die zich ongerust maken, er worden straks 2 veulens van stal Dulven gekeurd. Dan stap ik uit de baan en keur ik ze niet. Dus voor degenen die daar een beetje overheen staat, dat gaat allemaal goed komen. Ik begin nu met nummer 23. 23 is een rastypische hengst. Die misschien iets edler in zijn hoofd mag zijn, maar heeft een verticale hals die goed geplaatst is. Ook schouderligging is goed. In de bovenlijn is het paard sterk, goede aansluitingen, kruis-lendenpartij. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard beschikt over voldoende droog en hard beenwerk. De stap is voldoende ruim, ietsje gehaast, maar wel voldoende ruim en ook taktmatig. In draf dan is hij voldoende opwaarts, heeft hij ook een goed achterbeengebruik, zou iets meer zweefmoment mogen hebben. Maar al met al vinden wij dit een veulenboek sterhengst.
Nummer 24 is een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een lange verticale hals. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn zouden we het paard graag wat sterker zien. Het is nog een jong paard. De rug en vooral de lendenpartij zou sterker moeten zijn. Is wat week. De kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Het paard heeft voldoende droog beenwerk. Is wat koelhakkig. Dat zie je ook in de stap een beetje terug. Dan schaatst hij een beetje van achteren. Hij is wel voldoende ruim in die stap. In draf dan maakt hij mooi front en dan heeft hij een goed voorbeengebruik. Maar dan ook daarin zou je meer ruggebruik mogen hebben. De rug erbij houden. En dan het achterbeen meer onderbrengen. Vandaar vanwege bouw en beenwerk wordt hij vandaag ook geen Veulenboekster.
Nummer 25. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Hij zou iets meer halslengte mogen hebben. En de hals is wat horizontaal. Schouder ligt er wel goed in. Er is een sterke bovenlijn. Het paard heeft ook voldoende kruislengte, ook goed van ligging. Het voorbeen zal wat meer lengte mogen hebben. Het achterbeen mag ietsje harder en droger zijn. En ook wat stabieler in zijn knieën zijn. De stap is voldoende ruim, maar mist daar waarin wat kracht. In draf dan is hij voldoende opwaarts, heeft hij goed voorbeengebruik. Maar het achterbeen zou meer onder het lichaam moeten worden geplaatst. Paard wordt vandaag geen Veulenboekster.
Nummer 1. Een lang gelijnd veulen. Wat iets grof in zijn hoofd is. Zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een goede bovenlijn. Ook een goede schouderligging. Kruis is goed van lengte. Ook goed van ligging. Paard heeft een goede hoek. Het veulen heeft een goede hoek in het achterbeen. Heeft ook hard en droog beenwerk. In stap zou hij ietsje ruimer mogen zijn. Ook wat losser in zijn lijf mogen stappen. In draf dan maakt hij hem mooi. Dan is hij opwaarts. Heeft hij veel houding. En ook een goed achterbeengebruik. Hij krijgt vandaag een eerste premie.
We zijn begonnen met de Merrievullers, veulen nummer 4 in de baan. Een veulen dat goed in het rastype staat, mooie royale voorhand heeft, goed gevormde hals, ook een sprekend hoofd. In de bouw is hij evenredig gebouwd, hadden we graag wat hoogbeniger gezien. Ook qua zijn leeftijd mocht hij iets royaler in de ontwikkeling. Het rugje is voldoende sterk, het beenwerk heeft goede hardheid, ook rechtgesteld. Dus iets recht in het achterbeen. De stap heeft voldoende tact, mocht erbij iets meer ruimte en souplesse tonen in de draf. Maakt hij veel houding, is hij lichtvoetig, kon ook iets meer verruimen. Dit veulen krijgt vandaag een tweede premie.
Vul nummer 2 in de baan. Een vul dat royaal ontwikkeld is. Ook goed terrastype, mooi gevormde hals heeft. Front erop. Het hoofd is voldoende springend, ietsjes lang. En de bouw is hij voldoende lang gelijnd. Hij is wel wat strak op de bovenlijn. Beenwerk heeft goede hardheid. Hij is wat sabelbenig in het achterbeen. De stap, voldoende tact, maar missen we toch wel wat de souplesse. En ook de ruimte. In een draf maakt hij veel houding. Heeft hij krachtig achterbeen. Hadden we graag iets meer souplesse gezien. En lossigheid. Dit vullen krijgt vandaag een tweede premie.
Vullen nummer 5 in de baan. Vullen dat goed in het rastype staat. Mooi sprekel, edel hoofdje erop heeft. Ook verticaal hals met voldoende lengte. En de bouw is evenredig gebouwd. Hij is wel wat neerwaarts gebouwd. We hadden ook graag wat meer voorbeenlengte gezien. Voldoende sterk in de bovenlijn. Beenwerk heeft goede hardheid. Hij is wel sabelbenig in het achterbeen. Ietsjes stijl gekoot in het achterbeen ook. De stap heeft hij goede ruimte en tact. Mocht erbij iets meer spronggebruik tonen. En een draf is hij voldoende lichtvoetig. Ook voldoende ruimte en kracht. Maar we hadden hem graag iets meer zijn reis in de voorhand. Dit vullen krijgt vandaag een tweede premie.
Veulen nummer 6. Is nog heel jong. Is wel voldoende rastype. Mooi sprekend hoofdje erop. De hals heeft voldoende lengte. Mocht iets meer verticaal zijn. In de bouw is hij voldoende evenredig gebouwd. De rugje kon ietsje sterker zijn. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Qua standen in de voorbenen kon hij nog wat correcter zijn. Dat is nu nog een ontwikkeling. Is een beetje bokbenig op dit moment. De stap heeft hij voldoende ruimte, maar hadden we graag wat meer kracht gezien. De draf heeft hij ook voldoende lichtvoetig, maar is hij nog wat zoekend naar de juiste balans, wat huppelt, mist er ook nog een beetje de kracht. Vaarde voldoende correct. Dit veulen krijgt vandaag een derde premie.
Vullen nummer 3 in de baan. Vullen met een luxe opdruk. Met verticale hals is een mooi edel sprekend hoofdje. In de bouw is hij voldoende ontwikkeld en lang gelijnd. Zowel wat fractie sterker in de ruglijn zijn. Ook wat hellend in het kruis. Beenmerk heeft goede kwaliteit, ook voldoende rechtgesteld. Vullen stapt heel makkelijk met goede tact en ruimte. Met ook lossigheid in het lichaam. Zo draaft hij ook, heeft heel soepel in zijn bewegingen, lichtvoetig. Dus Vullen krijgt vandaag een eerste premie.
Dan zijn we onder... Hallo. Ja, hij doet het weer. Dan zijn we ondertussen gestart met rubriek 5. 4 jaar en oudere opname voor Stamboek of Ster. Ik begin met nummer 7. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die iets horizontaal is. Schouder is ietsje steil. In de bovenlijn is het paard sterk, voldoende sterk. Het paard heeft een lang kruis, licht hellend. Het voorbeen is voldoende van lengte, maar is erg steil gekoot aan het voorbeen. Het achterbeen zou iets harder en droger mogen zijn. Een stap is de paard wel taktmatig, maar hij zou meer ruimte mogen maken en meer lichaamsgebruik mogen hebben. In draf is hij voldoende opwaarts, maar het achterbeen zou meer onder het lichaam moeten worden geplaatst. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
Nou, we hebben 3 paarden in deze rubriek. We hebben 2 overgehouden. De andere paard is stamboek geworden. Deze is nummer 8. Dit is een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Is ietsje zwaar in de hals. Die ook wat diep uit de borst wegkomt. Heeft een goede schouderligging. In de bovenlijn is dit paard, je kunt het sterk noemen. Wij vinden hem een beetje strak op een lendenpartij. Dat zag je ook een beetje terug in de beweging. Paard wat een goede kruisvorm heeft. Ook een voldoende van lengte is. Het paard is in het beenwerk wat week gekoot. Zowel voor als achter. En licht sabelbenig. De stap is ruim. Goed door het lijf gestapt. Zou daar iets meer souplesse in mogen hebben. In draf daarentegen mocht hij wat meer reizen in het front en het achterbeen wat meer onder het lijf plaatsen. En ook daarin wat meer souplesse mogen hebben. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan krijgen we nummer 9. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer behang en iets meer voor raskenmerken mogen hebben. Hij is goed gebouwd. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. En heeft een kruisvorm die we graag zien. Niet te hellend. Paard heeft is in de voorbeenstand zou iets correcter mogen zijn. Is wat toontredend daarin. Paard wat heel gemakkelijk stapt. Ruim stapt. Ook goed door zijn lijf stapt. En in draf dan maakt hij veel front. En heeft hij ook veel souplesse in zijn lijf. Maar vanwege ook een hele goede stap wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een 2e premie.
Nou lopen. Onze eerste driejarige, een paard met veel front. In het hoofd zou je wat eerder mogen zijn. Heeft een lange hals die ook goed geplaatst is, goede schouderligging, een sterke bovenlijn. Het kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Het paard heeft een lang voorbeen. Het achterbeen is wat sabelbenig en wat stijl gekoot. En dat zag je een beetje terug in de beweging. Het paard linksachter doet hij regelmatig overkoot in stap. In draf dan maakt hij wel veel front. Zou het achterbeen iets meer ondergeplaatst mogen worden. En iets meer zweefmoment daarin mogen hebben. Maar vanwege de stap wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek.
We hebben nummer rubriek 6 in 2 groepen gedaan. Want er zat de stal met de voorbrengers. Dat is ook prima, dat kan ook prima. Ik begin met nummer 14. 14 heeft een edelhoofd, heeft een lange hals. Met daarbij een lichte onderhals. Schouder is ietsje steil in de bovenlijn. Zou ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte. Ook goed van ligging. Paard heeft ook voldoende voorbeenlengte. Is wat sabelbenig in het achterbeen. Paard wat in stap. Daar hebben we hem nog even naar de doorstappen. Maar in stap zou hij ruimer mogen zijn. En ook taktmatiger in stap zijn. Dat is dus een probleem een beetje. In draf maakt hij hem heel mooi. Heeft hij een veel front. Veel zweefmoment en een sterk achterbeengebruik. Maar vanwege de stap wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan heb ik nummer 12. Nummer 12 zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Ook iets meer neklengte mogen hebben. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Kruis is ietsje hellend. Paard wat heel goed stapt, ruim stapt, goed door zijn lijf stapt. In draf maakt hij hem ook mooi, heeft hij ook souplesse in zijn lijf. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een 2e premie.
Nummer 17, een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft ook een lange hals die ook wel goed geplaatst is. Goede schouderligging. In de bovenlijn zou je wat sterker mogen zijn. Vooral kruis-lendenpartij zou sterker mogen zijn. Meer aansluiting met het kruis mogen hebben. Het kruis is voldoende van lengte, wat hellend. Het paard heeft een goede voorbeenstand. Ietsje hol in het voorbeen. Wat licht sabelbenig. De stap zou je wat meer takt in mogen hebben. En in draf mag je wat meer reizen in de voorhand. En zou je ook het achterbeen meer onder mogen plaatsen. Heeft wel veel buiging in het achterbeen. Wordt vandaag vanwege stap en bouw opgenomen in het stamboek. De tweede groep uit de rubriek 6. Ik begin met nummer 15. Een paard met een voldoende edelhoofd. Zou ietsje meer neklengte mogen hebben. Heeft een lange hals met een lichte onderhals. Sterk in de bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Het paard heeft een correcte voorbeenstand. Het achterbeen is licht sabelbenig. Het paard zou in stap is hij voldoende ruim, maar zou je iets meer takt mogen hebben. In draf is hij wat hoog in het ritme, zou je meer zweefmoment mogen hebben en ook meer mogen ondertreden. Paard komt vandaag in het stamboek met een derde premie. Nummer 16 is een rastypische jeugdige merrie met een, zou in het hoofd misschien iets edeler mogen zijn, heeft een lange hals die ook de ronding aan de goede kant heeft een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Paard is licht sabelbenig, maar wel keihard en droog in het beenwerk. Heeft ook een correcte voorbeenstand. In stap is hij ruim en stapt makkelijk door zijn lijf. In draf maakt hij hem mooi. Heeft hij een veel front, goed achterbeengebruik, veel zweefmoment. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een eerste premie.
De rubriek graadverhoging. Een goede rubriek kan ik zeggen. Paarden die er goed ingegroeid zijn. Doe dit wel? Nu is het beter, dacht ik. Ja, nu hoor ik mezelf ook weer terug. Rubriek graadverhoging. Stamboekmerries voor Ster. Hele goede rubriek vonden wij. Paarden die er goed in gegroeid zijn. Ook paarden die goed in het type staan. Ook allemaal rastypische merries. Ik begin met nummer 20. Ook een hele rastypische merrie. Goed gebouwde merrie. Ook een lange hals. Ook een schouderligging die we graag willen. Sterke bovenlijn. Kruis is ook goed van lengte. Een paard wat goed kan stappen. Ook ruim stapt. Een achterbeen wat licht zavelbenig is. Maar zijn probleem zit een beetje in zijn voorbenen. Hij zou correcter in de voorbeenstand mogen zijn voor Ster. Dus het paard krijgt vandaag wel een derde premie. Nummer 19, ook een paard wat goed in het resttype staat. Ook een voldoende edel hoofd heeft. Heeft een lange hals, ook goed geplaatst. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. De lendenpartij zou ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard wat in stap wat moeite heeft. Hij zou wat ruimer mogen stappen. En ook de takt is wel voldoende, maar hij mist de ruimte een beetje in de stap. In draf had hij een iets te hoog ritme. Paard krijgt vandaag ook een derde premie. Dan nummer 21. Ook een paard wat goed in het type staat. Heeft veel ras, veel behang. Verticale hals, goede schouderligging. Ook in de bovenlijn is het paard sterk. Goede kruisligging. Kwaliteit beenwerk is ook hard en droog. Paard wat vandaag wat moeite met de beweging had, zou wat ruimer mogen stappen en ook wat krachtiger. In draf zou je wat opwaarts mogen en iets meer het achterbeen onder het lichaam worden geplaatst. We hebben hem vandaag voorlopig sterk gemaakt, maar nu komt het. Hij heeft al een IBOP gelopen en daar had hij die 6,7 gemiddeld. Dus via de IBOP wordt hij nu ster. En uiteraard met een tweede premie. Nummer 18. Een paard met veel behang. Ook heel veel ras daarin. Heeft een hoofd zou iets edeler mogen zijn. Paard wat in de voorhand wat zwaar is. Heeft een lang schouder, heel lang schouder. Een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van ligging. En paard wat heel gemakkelijk stapt. En ook in draf veel lichaamsgebruik zat. Paard wordt ook vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Nummer 22. Paard met een voldoende edel hoofd wat ietsje lang is. Heeft een veel front, een goede schouderligging, sterke bovenlijn, ook een kruisligging die voldoende is, ietsje hellend misschien. Paard wat keihard en droog beenwerk heeft. Paard wat heel gemakkelijk stapt, ruim door zijn lijf stapt, ook veel lichaamsgebruik daarin. En in draf maakt hij hem heel mooi. Zou je voor het mooie het voorbeen misschien iets meer kunnen uitleggen, maar wel heel krachtig achterbeengebruik. En vandaag vanwege ras, bouw en beenwerk en een goede beweger krijgt hij vandaag ster met een eerste premie. Dit was tevens onze laatste rubriek. Ik denk dat we kunnen terugkijken op een geslaagde dag. Met voldoende en goede kwaliteit. En een goede organisatie. Dus tot de volgende.